De brandweer van Remun, die zaterdagnacht al een koe uit een zwembad in leven had gered, kreeg zondagavond opnieuw een melding dat er een koe in de problemen was gekomen. Het arme beest was bij de sluis in Lin omleeg gestort en hij zich enkele honderden meters verderop volledig uitgeput de kant weer opgezocht. Een voorbijganger ontdekte de koe en belde de brandweer, die nog een flink stuk moesten lopen om bij de koe te komen. Voorzichtig werden het touw van de brandweer met hulp van de lokale agrariërs om de koe vastgemaakt. En daar kon het touwtrekken beginnen. Kom maar meisje. Hop, kom op. Hop, hop. Begin goed. Tot ben ik van de brandweer. Ried op. Hey. Hop, kom. Trek. Ried op. Nou, gaan we hier. Met alleen het touw van de brandweer lukte het niet om de koe op de kant te krijgen. Gelukkig was de kleine Dree uit Lin in de buurt, die toevallig met een dik touw op pad was gegaan. Met het touw van Dree werd een nieuwe poging gedaan. Kom maar. Ja, nou niet. Het was geluk om de koe op de kant te krijgen, maar het beest wil niet meer op de put gaan staan. Het was door de zwempartie zo uitgeput dat het aan de dierenarts verstandiger leek om het beest te laten inslapen. Een veel tragischer einde in het water van de Maas bleef de koe echter bespaard, met dank aan de Remunse brandweer en het touw van Dree. Ja, daar was een koe in het water gevallen. Met 2 touwen eruit moeten halen. Bij jullie te krijgen, maar vooralsnog is dat niet gelukt.